waarbij alle leerlingen en leerkrachten samen met Tim Visteren de vogel zongen. En de heer Visteren is nog steeds in de studio en onze leerkracht Davy Molmalieu zal eventjes nog een kort interview met hem over naar jou, Davy. Ja, ik zal even een interview afnemen met... Dat was het, dank u wel, waarde collega. Het zal waarschijnlijk de vermoeidheid zijn. Maar welkom meneer Visteren. Waarschijnlijk toch een mooi moment om onze leerlingen u mega eigenlijk te horen zingen. Het was een heel mooi moment tijdens deze actie. Wij kennen u niet van optreden, zo. Onze ouders waarschijnlijk wel en onze grootouders waarschijnlijk ook. Maar hoe is uw carrière eigenlijk begonnen? Vraag ik me wel. Nou, ik ben oorspronkelijk boekhouder, ik ben accountant en ik ben promotie gaan maken voor een klein platenfirmaatje, onder andere Bazart. Maar die hadden Samantha met Viva Spanje, daar heb ik promotie. Tegelijkertijd werkte ik op de radio voor iemand, Bart Bogaert, dat was mijn producer op BRT. En die heeft me serieus geholpen. Dat is ook iemand die nog altijd in Knop woont, hij woont in Duinbergen. Ik heb zelf ook 9 jaar in Duinbergen gewoond, dus ik heb heel veel vrienden. Het is Hugo de Plekke die me vroeg van, wil je nog eens naar Knok? Dat kon ik doen. Dus ik hou uiteraard. Qua carrière, ik heb directeur geweest van 2 grote muziekuitgeverijen. En tegelijkertijd wat platen gemaakt. Eerst een kleinkunst-LP die niet erg goed heeft verkocht. En toen had de platenfirma kinderliedjes. En ik heb daar eentje van uitgepikt en daar de vogel van gemaakt. Oorspronkelijk is Dit Monsieur van Jean-Claude Arnaud. Maar de Vlaamse tekst is van mij. Dankzij dat nummer dat nummer 1 is geworden, een week na Jimmy Frey met zijn dozen van Summer. Dan ben ik een tournee begonnen met de Bond van Jonge Gezinnen. Ik geloof dat ik in elk dorp in Vlaanderen 2 keer gedaan. Ja, was een geweldige belevenis. Ja, dat was ongelooflijk. Wie die deed in de buurt, dat is het Davidsfonds en de Bond van Jonge Gezinnen hier van Knokke en van Blankenbergen, die gingen samen. Die mocht optreden in het casino van Blankenbergen, 600. Dat is veel. Ja, we kregen dagelijks op 20 kinderen, dat is al veel. Ja, en dat was bij mij ook zo plezierig. Bijvoorbeeld vandaag hier in West-Vlaanderen en Sanvierdags ergens in het midden van Limburg. En dan ook voor een klas van 40 kinderen. En dan met de kachel in het midden van de klas. En Jean Blauten achter de piano. Ja, dat is eigenlijk goed gelopen. Dit is vrouw niet meer aan. Ja. Heeft uw man veel moeten missen toen je op tournee was? Nee, we waren toen nog niet samen. Haar vroegere man is overleden. Dat was een Engelse componist en gitarist. En die zat bij mij onder exclusief contract in de uitgaan. En zo hebben we elkaar leren kennen. We kennen elkaar 40 jaar. Nou, we zijn nog maar 12 jaar. Prestatie is de dag van vandaag. Maar meneer Tim Visteren, hartelijk bedankt voor het applaus gekomen. Graag. Bedankt voor uw liedje die iedereen kent. Dank u wel. U ook bedankt. U graag. Nee, dan terecht. Tim Visteren. Tim Visteren.